vraag? Ja, ik heb een informatieve vraag. Wie ben je? Ja, waar ben je en kom je bij? Ik ben Peter van Kempen, ik ben hier in Bussum, Maai-Noord. En ik zit in het zakenleven, dus ik zit dit een beetje oorselspolitiek. Ik ben ook geen lid van een politieke partij, even voor de informatie. Germ al. Ja, en ik nog Wat ik vreeg je hoor, dat weer, het is bekend dat de gemeente Bornsterhim relatief een groot oppervlak heeft. En relatief net volle inwoners heeft. En dat, het is echt bekend dat de algemene norm van het RIC om gemeentes te betalen en te financieren, dat dat voornamelijk op inwonertaal gaat. Ik wil weten of er echt ordemogelijkheden binnen om op grond van die status van een plattelandsgemeente op ordebasis echt heel te krijgen om een gemeente sneller te houden. Maar ik kom uit Bussum. Maar ik vind dat dan eens een achterhaalde vraag. Want de weerlijsten heeft leren op Radio Friesland. Die zei in de 3 noordelijke provincies met 50 gemeenten nog wil. Dan vind ik dat nog een optelsom. En dan ben ik bang dat RIC al een beslissing aan heeft. Hoe groter, hoe meer geld je hem krijgt. Dus dan denk ik, jongens, dat het een achterhaalde vraag is. Ik begreep net even aan het begin wat José zei. José zei van, er moeten 50 gemeenten oerblouwen in, Maar in het noord, nee, ook. In de 3 noordelijke provincies. Oh, oké. Maar 50 gemeenten oerblouwen, maar wennen ze in een aantal van 50.000 of meer. Oké. Dus dan vind ik dit gewoon een achterhaalde vraag. Dan zeg ik, jongens, ik kan bij de vraag stellen, waar gaan wij heen? José zei eigenlijk met z'n vallen dat we het al opleiden door het RIC. Ja. Maar Als nog een geleden had het onderzocht. En vorige week steunst dan heel stekel in Friese Dagblad. Maar hoe kwam die hegelleraar erbij? Die moest onderzoeken van het RIC. Wat de beste is van de 3 noordelijke provincies. Oké. Dus dan denk ik, jongens, dit is achterhalen. Ik kan bij de vraag stellen, waar gaan wij heen? Welke gemeente was de beste buis of waar kunnen wij het best heen? Oké, nou, en dan kun je hem zelf Ja, jongens, dan denk ik, wij staan voor geld betalen, maar we krijgen niks van wegom. Nee, maar dan zeg je zo eigenlijk 2 dingen. Je zegt, je moet naar jou, maar eigenlijk word je net naar jou. Nee, maar wat opties zou ik niet? Je zult net nog een optie. Nee, dus ik wil dan net nog een dat optie. maar. Dat is het eerste buis. Oké. Goed. bij de organisatie, hier bestuur, aantal apparaten, kwaliteit onder druk om te staan. Kwaliteit is bedoeld bestuurlijke kwaliteit en hij krijgt, nou maar even opschrijven, bestuurskracht is doelen realiseren. Nou, ik ben het er net maar eens dat dat net mogelijk is. Het verliezen met in die zin net dagvoorbare conclusies leren. Hoeveel gemeenten binnen er wel net in Nederland? En ik zelf Friesland werken en dan kan je zeggen van wat je wil, maar de doelen realiseren bij de bevolking is het ERSA invloed, rechtstreekse invloed, muziekje en dicht bij het gemeentebestuur zitten. Dat is echt een kwaliteit. Dicht bij het gemeentebestuur, dicht bij efficiënt burgers te zitten. Die kwaliteit wordt vaak onderschat. En ik vind dat een hele kwaliteit. En dat kan alleen nog maar in een Lietse gemeente, CCO? En ik denk, ik heb het verschil zien tussen Bornsterhim en Friesland. En er zit een heel groot verschil in. En als ik hetzelfde stapmaatje van hier Bornsterhim naar Ljouwerta, dan ben ik me nou. Als het ware belang een enquête houden onder inwoners van het Duzel, hoe zij denken over de bestuurlijke toekomst van Bornsterhim. Ja, de uitslag is nog net bekend. De uitslag gaat goed in het dwarskanalen staan. Oké. Dus die is wel bekend. Wij hebben als dwarsbelangbestuur zijn en wij vregen gewoon de inwoners van het dorp, wat ze willen. Want daar gaat het uiteindelijk om, wij als bestuur van het dorp jaren dat te winnen. Wij hebben hoes en hoes briefjes rondgebracht. Daar zijn vragen gesteld van zelfstandig en zo niet, waar dan? Wat dan? Er binnen 450 adressen die binnen ik weer ophellen. Of ze binnen hoe de mailneus thuis stuurt. We hebben 230 reacties binnengekregen, dat is meer dan de helft. En de uitslag daarvan is dat een tredjepart van de mensen zei, wij willen zelfstandig blijven, echt 33%. En van de rest, dus 2 derde, die zei, dit kan ze net, dit maar ophouden. Daarvan zei 2 derde, we gaan naar jou. Het komt wel op in totaal van het plaatje in 40%, maar het is 2 derde van de mensen die het voort willen. Dan is er nog een categorie die wil lettersdeel. En er is nog een categorie die heeft wat andere gedachten, waarbij ik inderdaad gemeente de Duizend heb. Zo ik wel aardig werd, Vrijstaat de Duizend hebben we wel eens zijn, maar goed, dat zit er net in. Ben ik bang financieel? Ik jij ook dat inderdaad maar wel. Maar dat is maar kijk niet. Het is maar het hele verhaal, want van de mensen die dus net reageert, heb ik categorie zijn,
Ja, daar kennen wij nog geen antwoord op, Jan. Want wij weten net, als wij naar een andere gemeente gaan, wat wij daar vinden. Dus wij willen eigenlijk eerst wel weten, wat hebben Ljouwtjes te bieden, wat heeft Littensersdeel te bieden, die 200 dan met name. En dan met name op het terrein van, houden wij invloed op het onderhoud van het dorp, op het beheer van de dingen. Maar wij zijn een plan ontwikkelen, stiepen de gemeente dus erin. Het model dwarsbeheer dat wij tot voor niet eens 5, 6 zien, kunnen we dat overeind houden. Dat zullen wij wel heel graag willen. En dat is natuurlijk ook wat dwarsbelangenbestuur heel graag wil. En als men dan zegt van, zelfstandig kan het, financieel net mogelijk. Oké, dan is dat wel een hele hudde voorwaarde, zo'n je had ze kennen, maar we zijn wel net zo volle tevreden. Hè? Dat wij toch, die eigenheid die we hier toch zelf invloed beslist krijgen, dat we die horen. Dus dat wij binnen dat totaal van die nieuwe gemeente, en dat wordt dat duidelijk een gigantische grote, toch een goed dwarsbeleid vinden. Dat weer wat ik vertellen wil. Oké. Wat ik nou zie is op de persoonlijke titel. Je vreeg waar had stemt om bij jou te doen, daar heb ik voor stemd. Ik ben in 84 hier kwam te wijnen. Dat was precies tegelijk met de oprichting van de gemeente Amsterdam. En ik heb 24 en heel hier lang het gevoel gehad dat wij net echt bestuurd waren. En het laatste jaar hier, toen wij nog een zakenkabinet hadden, dan neem ik het dan maar even. Is er hier, of gebeurt er van alles? Ja. En is de sfeer in de rieën en in de stikken, in de kranten en weet ik het al, ja, is hier een heel oors. Ik had zelf het gevoel dat als Wagenaar Hoes als opdracht kregen hier een ooralternatief mee te nemen. Namelijk van, is het ik mogelijk om mij een meester van moeten en een zakelijke bestuur, dus een professioneel managementbestuur op een gemeente, om dan de gemeenteplaats erin in Lippen te houden, dat er wel eens een heel oor antwoord uitkomt. Waar ze kent hier. Gewoon terug dat dit een dwarp is, mailcore. Het dwarp regelt wat het dwarp regelen wil. We zijn een dwarp, eigenlijk heb ik soms toch een dwarp binnen gemeente, maar daardoor ben wij reducen, ben wij een hechte groep. Dat gaat toch net verlens aan meerskip uit je. Maar daar ben je ook benauwd voor. Nee, want die gemeenschap bloot zo, omdat wij het dwarpsbeheer proberen hebben gehoord op te starten. Dat wij dus eigenlijk steeds maar gemeenteraad binnen gemeenteraad hier. En daar ben ik, hoop ik dat dat in ieder geval goed blijft. En ik denk dat het een van de belangrijkste dingen is dat, mocht het al teruggaan dat we al een grote sterren maken, dat we in ons eigen dorp, ons eigen meester zezen kunnen, van dat is er aan de hand. En dat die het of je erop pakken kunnen. Dat we net als de onderste burger een heel erg voortmaken. Dat wij inleveren maar op het moment dat wij bij een andere gemeente aansluiten. En niet dat samen. Want als wij aan een financieel pensioen binnen, als we dat maar een voorschot. Dan lees ik de vraag toch hoors. Het impliceert net dat je wat inlevering maakt. Hè? Dit gaat meer om van wat moet in de toekomst absoluut blijven. Net als jou als e-mail. Ik denk dat dat wel zo is. Hetzelfde verschillingenniveau. En op het moment dat je een gezonde gemeente binnen, die aansluiten wil bij een andere gezonde gemeente, dan heb je een gelijkwaardige uitgangspositie om te onderhandelen. En dan kun je alles behouden waar de mensen bang voor binnen dat we kwijtraadje. Dat kun je dan behouden. Maar trek nog wat oors of maar trek nog iets beter? En ik denk dat het al duidelijk genoeg zijn is dat wij het verschillingenniveau in reduceren, maar ook inderdaad en in Egel op een goed pijl gaan. Dat willen we graag aan behouden. Propke, verschillingenniveau. Jouw naam is? Jan Wienstra. Ik van Reduzer. Ja. Ik zou het mooi vinden dat, wat ik me bad, dat Reduzer, vrienden, Idaat en Even, al bijna brulken. Dat er al een dealing komt van, hey, waar ik wil weer, zou het mooi werken, want wij hebben toch als dorpen hebben we het maar. En dat zou graag in die stand worden.